In een bosrijke omgeving in Peel en Maas ligt camping De Heldense Bossen. De afgelopen 40 jaar is de camping uitgegroeid tot een park met faciliteiten voor kampeerders, campinggasten en recreanten. De Heldense Bossen is een camping die in het voorseizoen en in het naseizoen erg geschikt is voor de zogenaamde 50-plus groep. En in de hoogtijdagen, dus de weekenden, de vakantieperiodes, families met kinderen tot een jaar of 14, 15. De camping is begonnen als speeltuin. Midden in de jaren 60 werd in het kader van de werkvoorziening werden er projecten gezocht waarbij werklozen te werk gesteld konden worden. De Heldense Bossen was daar één van. En in de tweede helft van de jaren 60 is hier in dat kader een speeltuin gecreëerd, gerealiseerd. Met een dierenweide die hier nog steeds ligt. En u ziet hier ook het oudste gebouwtje daarvan uit die tijd nog staan. Het gebouwtje deed toen dienst als kantine en zelfs als een klein kantoortje. Er zit nog een klein oud toiletje in. En de schuur die ernaast staat, de shop, die deed dienst als shop. En toen werd het zeg maar verder klaargemaakt om als speeltuin voor de jeugd van Helden te fungeren. En ja, zo is het eigenlijk begonnen. Van de 1,5 hectare is het bedrijf gegroeid naar de 30 hectare zoals het nu is. Het karakter van het gehele gebied, zoals de stuifduinen en bossen, is behouden gebleven. Er zijn 800 kampeerplaatsen. Naast de receptie is er een campingwinkel, een campingcafé, recreatiezaal en een binnen- en buitenzwembad. Ook worden er recreatieactiviteiten aangeboden, waarbij de mascotte van de camping, het bosmannetje, een prominente rol speelt. We hebben 5 jaar geleden heel bewust gekozen voor een bepaalde koers. Ons afgevraagd van hoe zit het bedrijf nu precies in elkaar en welke kant willen we uit. Dat hebben we vastgelegd voor onszelf in bepaalde kaders. En op die manier zijn we 5 jaar geleden bezig gegaan. En nou, dat heeft tot onze grote tevredenheid vorig jaar geresulteerd in het behalen van een ANWB-nominatie van Camping van het jaar. Dat geeft ons een stimulans en ook een bevestiging van het feit dat wij op de goede manier bezig zijn om het product op een hele duidelijke manier in de markt te zetten. Dat het publiek dat ook waardeert en ook herkent. En dat het verwachtingspatroon op die manier ook op een positieve manier wordt ingevuld. En we zien dat ook terug in onze bezoekersaantallen. Al een aantal jaren stijgen het aantal overnachtingen. En daar zijn we gewoon trots op. En dat geeft ons ook de bevestiging dat we op de juiste manier bezig zijn. De camping beschikt over een draadloos internetnetwerk. In de toekomst wordt dit netwerk verbeterd door het aanleggen van glasvezel. Een hele grote wens waar we op het ogenblik aan werken is het creëren van een slecht weervoorziening in de vorm van een overdekte speeltuin. Een gethematiseerde speeltuin waarbij het bosmannetje en zijn vriendjes weer een belangrijke rol gaan spelen. We willen de speeltuin willen we gaan koppelen aan het binnenbad, aan het binnenzwembad. En op die manier proberen we de faciliteiten ook zodanig te maken dat we eigenlijk steeds meer onafhankelijk raken van de weersomstandigheden.